jullie over dat thuis, hè? Gewoon over de thuis staan. Moet ik komen? Oh, we gaan Doe dat maar. Ja, dan moet je hier tot de punt. Nu wordt het spannend. De drumband van Sint-Rochus uit Hulsberg. Opgericht in 1957. Tambourmeester is Jan Volders en instructeur is Maurice de Lange.